Een vriend van mij, die woonde al jaren samen, en die kwam ze onlangs tegen en nu waren die plots getrouwd. Ja. En ik vroeg, waarom? En ze zeiden van, ja, het was feitelijk van moeten. Ik zeg, het is voor het kindje dat getrouwd. Nee, voor de lening. Maar wat doen wij Belgen dan met het geld van de lening? Wij zitten zeer vreemde huizenrecht. Wij Belgen, wij maken onze huizen ondoorzichtbaar. Met blaffeturen. Voles. Afrolders. Lattenstoors. Ja, ik dacht dat ik elk woord kende tot ik ging spelen in menen. Ken je dat menen? Nee? Achter menen is het afgeplakt met gazettenpapier. Ja. 400 man in het cultureel centrum van menen. Ik zeg, ja, voles. En 400 man zo... Verstaan je, zijn mooi. Blaffeturen. Verstaan je. Lattenstoors. Verstaan je. Weet u wat het in menen is? Per... Beslist! Stak mijn tong er altijd op. Nee, maar ik denk dan altijd, probeer als buitenlander maar eens Vlaams te leren in Nederland. Maar het woord is overal anders, maar het fenomeen is hetzelfde. U moet zo eens bij valavond door een Belgische straat lopen en plotseling overal... Tegelijkertijd. Je hebt er een horloge op gelijk gezet, hè? De Hollander weet niet wat er gebeurt, hè? Nou, zijn die Irakezen binnengevallen. Het valhekken gaat naar beneden. De ophaalbrug wordt opgehaald. En aan het tuinpoortje verschijnt er een bordje. Opgelet, gevaarlijke hond. Precies of die Roemenen kunnen dat lezen. Maar eigenlijk wil dat gewoon zeggen, iedereen baas in zijn eigen kot. In het huis van een andere Belg heb je niks te zoeken. Als je bij een Belg op bezoek wilt gaan, dan moet je bellen. Een afspraak maken. Dan kan hem ervoor zorgen dat zijn salon proper ligt. Want dat is belangrijk in België. Schone schijn. Schone façadesteen. En een auto in grijs metaliek, daar zie je de plekken niet op. Schone schijn. Allee, waarom denkt u dat de VRT dat programma van Schone Schijn al 25 jaar uitzendt? De helft van de Belgen woont gelijk als dat mens. En de andere helft woont gelijk als haar schoonbroer. Schone schijn. Schone façadesteen. Kijk, als je als allochtoonse mevrouw in België wilt integreren, wat moet je dan doen? Dan moet je op een maandagochtend buiten komen, om 7:30 morgens, ook in de winter, mag vries dat kletter, maakt niet uit, buiten komen, later en alleen, gekleed in een peignoir. Ja, een peignoir is geen zwart brood. Nou. Ja, die Nederlanders... Echt, die gekke Belgen die gaan op straat in een zwart brood. Dus maandagochtend, 7:30 morgens, later en alleen gekleed in een peignoir. En met krulspelden nu waar, heel belangrijk, buiten komen... En een emmer water tegen uw voorgevel kletsen. En dan weer binnen gaan. Vraag me niet waarom, maar ze doen het allemaal. Schone schijn. Schone façadesteen. En achter die façadesteen overal chaos. En vuile was, vooral van hem. En elke dag boterhammen met choco. Want op het einde van de maand moet je zien dat je erover kunt.